En vandaag maken we de eerste videoclip van Zuma ooit in de geschiedenis. De kinderen zien, we hebben een liedje dat te maken heeft met de wedstrijd tussen de zomer en de winter. Dat het winterlijk ook altijd weer winterweer. We hebben een sneeuwmachine, we hebben al weer fantastische acteurs eruit gevonden. Hallo jongens! Dat is ons, hè. En we hebben de mooie herfstechte gele bleetjes. Het wordt weer winter. Autumn leaves under frozen souls, hungry hands turning soft and old. My hero cried as we stood out there in the cold. Like these autumn leaves, I don't have nothing to hold. Handsome smile, wearing handsome shoes, too young to say, though I swear he knew. I hear him singing while he sits there in his chair. And like these autumn leaves float around everywhere. And I look at you and I see me making noise so restlessly.